Hoe verlichting te tekenen in Use. Ik heb Use al opengezet en een gebouw geopend. We kunnen nu naar onderdelen. Bij onderdelen zie je een aantal type onderdelen welke getekend kunnen worden. Je hebt hier bijvoorbeeld de aansluitpunten, stopcontact en dergelijke. De verlichting, communicatie en beveiliging. Dit is het stukje voor het schema. En dit zijn verwijzingsblokken. Maar we beginnen met verlichting. Op het moment dat we de verlichting selecteren, kunnen we armaturen gaan tekenen. We selecteren een TL-armatuur. De schaal van de tekening is 50. Die kunnen we hier inzetten. Op het moment dat we hem invullen, staat hij meteen vast in de tekening. Dus mochten we een vervolg nog meer onderdelen willen tekenen, staat de schaal al op 50. Nu zetten we de armatuur in de tekening. Als we hem selecteren, zien we hier de lengte van de TL-armatuur. Die kunnen we bijvoorbeeld ook 300 maken. Wordt die een stukje korter. Ligt er maar net aan hoe lang die in de praktijk ook is. Ik maak nu armaturen 1200 lang. Nu willen we de ruimte vullen, dus we maken een array aan. Dus gewoon een AutoCAD commando. En daarmee kunnen we de ruimte vullen. Nu kopiëren we de arrays naar de andere ruimte. Met de lichtberekening moet je normaal gesproken wel het aantal armatuur opgegeven krijgen. Nu staan de arrays allemaal in de ruimte. We selecteren alle arrays, of alle armaturen. En we exploderen de arrays, zodat we allemaal losse armaturen krijgen. En met select symbolen zien we dat het nu allemaal losse armaturen zijn. Dan gaan we nog wat kleine TL's in andere ruimte zetten. En nog wat spots in de toiletten en de voorruimtes. Ja, verkeerd commando. Nu hebben we alle armaturen ingetekend. Nu moeten we er een code aan gaan toekennen. Dat doen we normaal gesproken met een armaturenlijst. We kunnen hier bij verlichting kunnen we een armaturenlijst aanmaken. Als je veel winkels tekent of andere herhalende ruimte, kan je een standaard armaturenlijst aanmaken. En dit is geen standaard iets, dus selecteer dan een lege armaturenlijst. Die kopiëren we naar het project. Dan moeten we alleen nog even zorgen dat het tevoorschijn komt. Als je een ander tabje selecteert en dan terug naar verlichting gaat, dan krijg je te zien dat je nieuwe armatuurcodes kan aanmaken. Nou, we selecteren alle spots. We zeggen dat is armatuurcode A. We maken hier een nieuwe armatuurcode A.
Die heeft een vermogen van 15 watt. Maximaal aantal op relais of groep of inschakelstroom zetten we even op 1. Ik zal later uitleggen waar we dat voor kunnen gebruiken. Nu hebben we een code A. We maken een code B voor de kleinere armaturen. Dan code B. Maak hier een nieuw code B. Code B is 20 watt. Hier vullen we vooralsnog 1 in. En hier vullen we even niks in. Dat kan je allemaal zelf wel natuurlijk invullen, maar is nu niet van belang. Maken we een code C aan. C is 32 watt. Hier even 1 invullen. Hier vul ik even niks in. Selecteren wat armaturen. Die zijn allemaal code C. En dan maken we hier code D van. Daar vul ik nog even geen armatuur op de armaturenlijst in. Dat komt straks. Als we nu op het knopje armaturenlijst drukken, dan kunnen we armaturenlijst in de tekening zetten. En zetten meteen het aantal bij van welke armaturen er in de tekening getekend zijn. We hebben alle armaturen een code, dus nu moeten we een groepnummer gaan invullen. En dat gaan we niet handmatig doen. We kunnen hier een nieuwe groep tekenen. Een nieuwe groep. En wat voor groep moet het dan worden? Dat kunnen we selecteren in de lijst. Het wordt een B-automaat 16 ampère of een C-automaat 16 ampère. 1 fase is dit. Die kunnen we aanmaken of wijzigen, zodat er meer coderingen komen. Maar op dit moment heb ik keuze uit 2. Dus ik selecteer 1B. Op het moment dat ik hem nou deselecteer, opnieuw selecteer, zegt hij 32 volt 1 fase B16. Ik kan dat ook met de hand wijzigen. Als ik hier 1C invul, zal hij hem ook als een kast herkennen of als een groep herkennen. En dit is dan een C16. Op het moment dat ik het helemaal niet meer weet van welke codes er gebruikt worden, gooi ik de code eruit, selecteer ik de groep en kan ik opnieuw selecteren. Nu heb ik hier code 1B. Code 1B stelt een groep voor en een groep kunnen we verlichting aan koppelen. Hoe gaat dat koppelen? Dit veld, op het moment dat ik met de shift indruk en ik klik op dit veld, dan kan ik wat gaan selecteren. Als ik nu armaturen selecteer, ik druk op enter, komen alle lijnen tevoorschijn en die stellen alle koppelingen voor. Op het moment dat ik nou de groep selecteer, laat hij met die rondjes zien welke er allemaal aangekoppeld zijn. Als ik bijvoorbeeld niet de lijnen wil gebruiken, dan kan ik ook alleen de cirkels gebruiken met koppelingen. Voor verlichting soms wat overzichtelijker, omdat er nogal wat lijnen gemaakt worden. Als ik de groep selecteer, dan geeft hij hier aan welke armaturen er allemaal op zitten. Hij geeft hier 11 armaturen, 0 aansluitpunten. Hij geeft hier wat vermogens weer, dus 185 is totaalvermogen, 100% is het percentage. Dus wordt het ook 185 watt gelijktijdig. Maar er zijn wel 11 errors gevonden. De 11 errors zijn allemaal geen percentage gevonden. Als je een error aanklikt, selecteert hij het onderdeel waar de error bij hoort. Maar ik had natuurlijk bij het tekenen helemaal geen percentages in de tekening gezet. Dus ik zet nou bij de verlichting 100%. Voor de gangverlichting klopt dat meestal wel. Voor toiletverlichting kan een stuk lager. En deze zet ik allemaal op 80%. Ja, dit is dan een voorruimte voor de trap, dus dat is dan 100. Dit zal een magazijntje zijn en dat zal dan ook 20 zijn. En op het moment dat ik hem nu selecteer, geeft hij 0 errors aan. Geeft hij 185 VA. Dat is nog steeds het totaalvermogen. Maar het percentage is nu 63. En wordt het gelijktijdig 117. Nu kan ik er nog meer verlichting aan gaan koppelen. Dus ik selecteer ook die verlichting. Natuurlijk niet het stukje kabelgoot, maar alleen de verlichting. Nu wil ik nog een groep bijmaken.
omdat niet alles op één groep wil hebben. Dan zie ik hier dat er 23 armaturen op zitten. En dan gaan we met de volgende groep beginnen. Nu is die verlichting daar allemaal gekoppeld. Dit zijn er 20. Dus ik kan die er nog wel bij koppelen. Dit zijn er 23. Om een beetje gelijk te houden gaan we deze er ook aan koppelen. Waarschijnlijk zitten we nou wel aardig in de buurt van evenveel. Dit zijn er 32. En dit zijn er 35. Dus zit al aardig in de buurt. Nu hebben we dus de verlichting gekoppeld aan de groepen. Nu moeten we alleen de groepen nog aan een verdeler koppelen. Of aan een rail. Normaal gesproken teken ik altijd een rail in tekening. We hebben een rail. Ik sleep de groepen er even naartoe. Nu kunnen we op dezelfde manier de groepen aan de rail koppelen als dat we ook de verlichting aan de groep hebben gekoppeld. Dus we gaan naar dit veld, we drukken de shift in en we selecteren de groepen. Nu worden ook de lijnen op een andere plek neergezet, want de groepen staan voortaan hier. Maar de lijnen zijn erg onoverzichtelijk nou, dus we zetten het vinkje uit en we drukken op maak lijnen. Nu kunnen we gaan nummeren. Het nummeren van de groepen gaat ook automatisch. Het enige wat we moeten doen is bij de rail een kastcode invullen. Dus hier vullen we bijvoorbeeld LK01 in. En nu gaan we naar het tabje nummeren. Het gaat van links naar rechts. En dan kunnen we een spanningsrail of normale kast kiezen. Een spanningsrail is dat hij alle nummers oneven pakt. Dus 1, 3, 5. En de normale kast doet hij gewoon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 enzovoort. We beginnen bij 1. We willen het groepnummer ingevuld zien. We drukken op nummeren. We selecteren de kast. Hij vult hier netjes de groep in. Maar ook hier bij de verlichting staan alle groepnummers ingevuld. Je ziet alleen hier bij de verlichting dat het groepnummer en de armatuurcode niet recht staat. Als je het commando RAR gebruikt, je selecteert alle bloks en dan zet netjes alles weer recht. Op het moment dat we nu de rail selecteren en we gaan terug naar het kopje koppelen, dan zul je zien dat hij hier netjes het totaalvermogen van alle groepen uitrekent. Het enige probleem is dat er nog 24 errors in zitten. En de error is code D. Dat was de armatuurcode die ik niet had ingevuld op de armaturenlijst. Dus bij de verlichting kunnen we hier nou code D toevoegen. Bijvoorbeeld 40 watt. Aantallen vullen we even 0 in. Types ook niet invullen. En op het moment dat we nu de rail opnieuw selecteren, geeft hij 0 errors weer. Totaalvermogen en het totaalpercentage geeft hij nu netjes weer. Wat kunnen we nu nog meer koppelen aan de groepen? We kunnen er een stukje schema aan koppelen. Dus we gaan terug naar onderdelen. Het is een 1 fase groep. We tekenen de groep in. Oh. Rechtop is misschien wel handig. Dus rotatie 0. We hebben 2 groepen, dus we kopiëren er nog eentje in. En nu koppelen we het stukje schema aan de groep. Dat doen we bij groep 2 hetzelfde. Nu gebeurt er nog niks op het moment dat je nu de rail selecteert.
Dan zul je zien dat alles automatisch ingevuld wordt. Voor zover het invullen van de verlichting.